Paul Andringa had een atelier in de oude technische squalle in Ljouwert. Hij werkt het lauwst in vol slijne stilte, maar rest in zijn holle. Pas dan kan hij hem helemaal concentreren. Het atelier loopt vol met alle jekwoord dat voor een oren niet een afval is. Want je weet maar nooit of je het nog gesproken kennen. Ik vind het mooi als het een beetje raadselachtig blijft. Ik leg er wel een bepaalde bedoeling in, maar ik vind het ook heel mooi als dan de kijker ernaar kijkt en dan denkt van oké, ja, dat roept iets op. En dat is eigenlijk zoals ik werk. Een vrouwfiguur, een tekening die dan, zij loopt, dat is een hoepel, dat vind ik wel mooi, dat is zo mooi de hoepelen. Maar dat geeft ook beweging aan, er zit in feite ook leven in. Hè? Dansen is in feite is een fantastische manier om je te manifesteren. Dansen en zingen en muziek maken. En ze heeft ook zo'n mooi bekertje op haar hoofd van, en dat correspondeert dan met deze bekertjes. Maar ik ga ze gewoon neerzetten. Dat is wel leuk om even... Dit is een oude band, een oude videotape. En die komt hier dan op een bepaalde manier gewoon... Dat is even wat puzzelen natuurlijk. Nou, zomaar een beetje. En dan heb ik hier die glazen. En wat tot de rond nou, Maidij? Het is hier zo'n serene stilte. En het is, ik voel hier ook de geschiedenis. Je voelt hier de aanwezigheid van geschiedenis. Het is niet een kaal parkeerterrein. Ik vind mijn werk wel heel wel spiritueel, vind ik het. En dat ondersteunt eigenlijk de ruimte. Die dan, en ik vind ook die begrippen als God, kunst en liefde, dat zijn eigenlijk abstracte begrippen. Dat kun je niet vangen in woorden. Mensen proberen dat wel, maar dan krijg je vaak weer, dit is het. Maar als je zegt van dit is het, dan sluit het iets anders uit. En ik vind het wel mooi om het open te laten. En dat heeft ook, ik vind het wel mooi als de stilte ontstaat. En het is vaak heel mooi om te zien hoe mensen in een kerk stil worden. Je wordt automatisch stil. En dit werk vraagt wel om stilte, omdat ik het toch heel erg in stilte heb gemaakt. En dan vind ik en het hoeft voor mij ook niet zo heel boodschapperig te worden. Want dan wordt het al heel gauw van, jongens, dat hoeft helemaal niet. Kijk en geniet. Maar stilte, de broek is wel een bandrecorder. Heel leuk is dat, hè? Nou, het is een beetje een idee dat je hebt, dat is nog niet helemaal exact goed, maar zoiets. Heb ik daar inderdaad, wat je zei, die bandrecorder erbij. En dan... En die muziek is eigenlijk niet goed. Het is eigenlijk een hele oude band die vervormd is. En dat vind ik eigenlijk, voor mij staat het ook een beetje van, weet je, er is zoveel wat goed kan gaan in je omgang met elkaar, maar vang het niet in woorden, maar doe het in handelingen. En daar staat het een beetje voor. Dat is, eigenlijk is dit een dubbel beeld van, het eigenlijk ook wel heel... Het is een kast die ik heb getimmerd en die heb ik vervolgens verbrand. Het is allemaal van die vlammende vormen erop. Droge aarde, nou dat is ook iets van, het is verdroogd. Muziek die eigenlijk niet goed, alsof je ontstemd is. Opnames van wat. En dan vind ik het dus prachtig hoe daar eigenlijk iemand in staat
te dansen. En mijn grote liefde Caro, die heeft voor mij, en daar ben ik dus erg blij mee, dat is nodig in het beeld. Caro die heeft ik heb haar voeten wit geschilderd en zij heeft hier dus staan dansen. En dat dansen is dus eigenlijk het contrast, hè, zo van het leven. Het contrast eigenlijk met het, want eigenlijk is het ook wel weer het is met opzet een heel vies kleed. Het is een hele oude stoel. Het is heel erg dat je denkt van, ja. En dat is een beetje wat ik met dit beeld wil zeggen. Maar misschien is de muziek nou wel even goed, dat weet ik niet. Die doe ik er even uit hoor. Ik vind het wel mooi dat je dan inderdaad als toeschouwer van, net zoals je de ruimte eigenlijk laat inwerken op jezelf. Hè? Net zoals mensen kennen allemaal dat beeld wel van de natuur die iets met je doet. En zo vind ik het ook met zo'n beeld. Zo van, neem alsjeblieft de tijd om er even wat omheen te lopen en ga maar associëren. Dat, ja.